We komen letter in de tijd en dat is te merken. De zinnen had het uit terug dreig. Het wordt vochtiger, maar aan de oorkant de boeren kunnen nog heel tijd ontwerken op het loon. En dat had in oorjaren in deze tijd van het jaar willen ze oorswest. En ze zullen deze week uiteindelijk zich wel wat bluwen. Maar de zinnen krijgt het staan gewoon meer en meer dreig. En de kans op mist neemt aan. Maar ik zei het al, we komen letter in de tijd. Dat had er ik nooit te krijgen. En de luchtdrukverdeling. Wol, joen en vannacht. Ik kom maar in waarschuwing voor de kans op mist. En misschien wel dichte mist. Mistbanken, daartussen trog ik wel opklarings. Vannacht over om 13 graden, de hegere temperaturen in de kustgebieden en op de eilonen. Wien is er haast net, krijgt 0 en 2 uit west en zuidwest waai. Dan terug naar morgen. Morgen wordt een dag waarbij we beginnen met de mist. En dan krijgt de zin het dreig. Jawel, die bewolking is taai en toch denk ik dat de zin er hier en daar wel even terugkomt. De grootste kans heb ik waarnemen voor het oostelijke pad van de provincie en het kust- en waardgebied. Vierde is een temperatuur om bij de zonnetje of de 18 graden heen. En de wind uit noordelijke richting waai en die is zwak of matig. Ik denk zelfs meest zwak. Maandagnacht werd die kans op mist. En dan op naar het fruitzog. Waasje, een dag met bewolking. Eerst ik nog wel mist. Misschien een wat hele lichte ruimte. Stelt net volle voor. 17 graden. Toonsje droeg en meest bewolkt waar. Maar wel 16 graden. Dat is, om en erbij, gewoon. En dan terug naar de vrede. Die schuchten weer beter uit. De zin komt meer weer om. En de temperatuur weer wat hoger. 17 of 18 graden. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het jestwaarsje.